Barbara en Sonja staan alweer bij de drankvoorraad. Lukt het, dames? Ja, ja. En een beetje rum. Een zonbakootje? Ja, ja. Oh, lekker. Lekker. Wil jij wat drinken? Ja, ik wil wel een polar. Ja. We gaan weer afscheid nemen van dit mooie eilandje hier zo. Even zwaaien. Ja, even zwaaien. Dag eiland. Is dat lekker, rum in je kolen? Ja. Dat zou wel lekker zijn. Dat zou ook wel lekker zijn. Ik ga het even proberen. Ik geloof dat ik mijn eigen polaretje even moet gaan scoren. Polaretje met rum. Nou, proost jongens. Ja, hé. Ja, proost. Ik ga mijn eigen polar nu halen.